Straight for the Open tournament and here specifically for this. Rechts is een H4 gespeeld. Dus dat is een. Ja. Dus als ik dit doe dan. Ja, hè, dan. Je trekt er nu een klein beetje ook mee. You can also find the parents online. Waarbij het ook voor aantal spelers mogelijk is. Bent al op of zeg u bent al op? Nee, ja, bedankt. Voor de hand dingen zetten is gewoon nogmaals. En dat is eigenlijk ook de hele tijd al mijn idee dat.